pareja real ng mes team de security também com a biaha kunang e também parte de Marina Real de Aruba também está sendo trabalho tenho visto trabalho excelente que dentro mes nos pomira hopi agente policial hopi membro de security também canando ron que men seguridade vai tá algo hopi bom mes awe. Wanneer rijden we naar Ibiza? Ze zijn zo ver. Nou, dat is namin. Dat is namin, dat ver maar. E assim aqui nanta nanta na chega sim nós pomira nanta barra nós por par de pessoas barra de auto Câmara na aqui sim também. correto Saludo cava de Sim. Sua Majestade Willem Sim. Alexander. correto nós awag das vai mang também assim na eta e nós cinco bisa também que um número hopi grande de prensa internacional também com a bem seguindo para nang turno que van lugar trata com show também Aruba e também toda outra isla nang kuna visitar. Kusa sa aqui ama cobrir basta China real e lógico ku aspirahin na di Argentina pa sobre máxima ta Argentina pero é biha ko maripara ko ti interesse po di Venezuela tim periodista na di Venezuela kinang e orma punto nang combina da kinang na bisa máxima. Sim, se como eu entendi, depois de Aruba, na lo que um par de dias na Aruba e depois na lo hasi visita de cortesia também, na lo que trata país Colômbia e país Venezuela também. Exacto. Correto. Ja, dames en heren, geef hier alsjeblieft een heel warm applaus. Sua De Majestade koning en koningin van Nederland. E ela sube o cenário e lo que trata é podium de VIPs. Koning Willem-Alexander en Assim koningin está Maxima. saludando Welkom tour to Aruba. invitado nang. E hayando aplauso hopi grande tour rende com atenção para nos rei agora aqui. Rij Correina. Assim, nós pomira mais também de invitado nang band para nós pomira minister Winkler também. Nós pomira Marisol Lopez Trump. Long live the king! Viva Nos rei, den pantalla. Mi lo que corrigi Jürgen Rijman que la pisa en otra rey de Holanda, esta rey de reino holandês. Correcto. E esta está inclui Holanda. Ta hopi bonita pa wak nang assim na maneira ta bis na Holanda opgefrist. Majesteit, E van harte welkom nata op club het show eiland tambe. en Nata vooral música deze nata beza bijzondere ta avond passando voor u bom. georganiseerd. E sei ta lo que mita quere tambe pueblo de Aruba Je ta zult quer genieten para van nanti een bom variatie van Arubaans talent. bom na hai En bom misschien momento ook een tambe aantal por não weekend pora vanuit je eigen plaats bambisa als- descansar vanuit e je passa eigen bom e eiland. um Dus, tiki we zullen er tambe een mooie di avond tour. voor u maken. Geniet u met volle teugen. En Pas horato koningin pe Maxima, scenario. ik weet dat het voor u moeilijk is om te blijven zitten als u de Latijnse muziek hoort. Dus als u wilt dansen, danst u gerust. We zullen allemaal hier als volk van Aruba met u meedansen. En ik zie ook denken van wat doet die Surinamer op het podium? Nou, ik ben wat ze noemen Surubiano, half Surinamer, half Arubaan. Dus ik mag hier zijn, maar ik sta vandaag met twee bijzondere talenten die ik aan u wil voorstellen. Hier naast mij, Wale Cruz, de, mag ik zeggen, grappigste man van Aruba. Senor Wale Cruz. Aangenaam. En aan mijn linkerzijde Osvaldo Correa, een jong talent, de beste storyteller van de Antillen. Aangewend. Welkom, we gaan zo beginnen met de show. We beginnen als eerste met Rachel Bratton. Dat is een yoga-instructrice die gaat openen met een yoga-sequence. Ze is een van de allerpopulairste yoga-instructrices ter wereld. Ze woont op Aruba, maar als ze buiten Aruba gaat, is de hele wereld op zijn kop. En daarna gaan we kijken naar een dans, een baile de cinta. En die wordt geperformed door Alidia Wever en haar company. Mag ik u allebei en het hele Arubaanse volk namens Wale en namens Osvaldo een fantastische avond toewensen. En nogmaals, Bombini to Aruba!